zoveel pijn. Dit ja. is echt verschrikkelijk. Ik vind het ook echt helemaal niet leuk. Ja. Waarom zitten we nou eigenlijk te huilen? Omdat het regent? Nee, omdat we afscheid moeten nemen. En dat vinden we eigenlijk helemaal niet leuk. Nee. Tenminste, niet de manier waarop het nu moet. Nee, we kunnen jullie niet zien. Geen handjes schudden, elkaar in de ogen kijken. Niet een knuffel of zo. Een knuffel, helemaal niks. We kunnen eigenlijk niet eens bij de poort afspreken, want dat mag niet. Want jullie moeten snel naar huis en wij moeten weer snel naar binnen. Dus het kan eigenlijk niet zoals wij het allerliefste zouden willen. Dus we doen het maar even zo. Vandaar dus dit filmpje om jullie hartelijk te bedanken voor alle vertrouwen, de goede gesprekken die hebben gehad. De lieve kinderen die jullie iedere dag weer naar school hebben gestuurd. Ja. Het plezier dat we mochten hebben met elkaar, alles. Het was gewoon voor ons allebei echt een superleuk jaar. Ja, en ondanks de corona, hè, bedoel, daar willen we jullie natuurlijk nog wel even een dik compliment voor geven. Hoe jullie in de tijd van corona ervoor gezorgd hebben dat de kinderen toch onwijs veel geleerd hebben. En ja, wij mochten ze daardoor een beetje korter hebben dit schooljaar. Ja. Maar we hebben echt heel erg genoten van iedere dag weer met jullie lieve kinderen. En we hopen dat we jullie volgend jaar in de wandelgangen toch weer ergens tegenkomen. Dus namens ons allebei. Ja, gaan we even verder huilen. Fijne vakantie. Ik hoop dat het weer wat beter wordt. Ja, dag. Dag. Doeg. Doei.